De parkeerplakken van P1 op papier in Halwert binnen tijdelijk sletten. Op Nijsdij binnen meerdere auto's vjothellen vanwege het hege wetter. Den Jonken had het wetter ek voor een soort zwargen. Roland de Boer is in opdracht van Rijkswettersteert drokdwaande met het skimmeitje van het terrein. En dat houdt in dat ik de veerdam skin hou. Dus de rommel, dat het zeg maar, erg hoog is, waar nou 12,30, maar dat het nog hoger is en de dam komt eronder, dan komt er een hele hoop rommel op en dan moet ik de boel skin houden. En ik heb nou de weg naar de autokassa weer de auto's heen rijden, zeg maar, die had ook even onder water staan. Nou, er blijft al slip achter, dat schoof ik even voort. Het fietspad, dat schoof ik even voor skin. En ik sluit de boel aan als het nodig is. Ik heb nou in de afgelopen, gisteravond heb ik het fietspad afgesloten en vanmorgen weer. En die nodig sluit ik de hele dik af. Maar dat met deze waterstand 12,30 wie dat net nodig, zeg maar. Zo. Want hoe hoog zit het normaliter? Ja, dan zit het veer onder de 2 meter. Veer. 1,50, 1,60, hangt helemaal van de tij af. Maar we komen nou in de springtij. En dan is het water sowieso hoger en dan met die wind erachter. Ja, gisteravond was 2,27, nu 2,34. Maar het is ook wel eens over de 3 meter geweest. En dan de hele veerdam die leidt eronder. Dan sjust het net meer. Dan ziet het alleen maar wetter. Dan denk ik van, we ook nou langs, zeg maar. De komende dagen blijft het eerst rustig. Hè. Ik krijg van die grafieken binnen en dan is er eigenlijk weer niks los. Maar het kan zo horen wie weer hoors wijzen. Het waar, dat kan je net sturen gelukkig. Dat gaat zijn eigen gang.